Ik zie hem, André. Dames en heren, kijk wie hier zo. Kijk wie hier zo. Hier is een mooi rammetje. Lot nummer 6 in die rang van André. Kijk hoe mooi is nog een ramlam. En kijk hoe dik is uitbouwen. Dat is een lekker vleesram hier. Dat is een dik gatram. Right, dames en heren, wat jullie veranderen. Kijk hoe mooi. Hij is nog bloedjong. Dat is een ramlam. Lot 6. Right, Jaron Tiger winnen minder van maken. Minder wat jullie nou. Let's go, Jaron Tiger winnen minder van maken. Minder 5000 rand. Jullie nou weer verder. Strike, hier zit je recht voor me. 5000 rand, 5000 rand, minder wat zilver, 5000 rand, minder 5000 nou. Ik heb 5, nou ben ik 5, dan niet gaan we weer een rond kopen. Ik zie nou. Ik heb hem vervaard. 5000 aan te maken kopen. Het 5, dan ben ik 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 5 nou. Het 5000 rand, dan heb ik 5000 rand, dan heb ik 5000 minder maakt, dus ik ben hier op minder 5000 nou. Het 5000 rand, dan heb ik 5, dan ben ik 5, 5,5, dan ben ik 5, dan ben ik 6, dan ben ik 6,5 nou. 6500 rand met een 7 nou. Het 7 nou, ben ik 7, 5, 7, 5, ben ik 8, 8,000 aan de 8,000 no. 8,000 neer bij 8,000 aan de 8,000. Als je nou 8. Klaar besleep, zo vanaf besleep. 8,000 aan de 8,000, ben ik 8,000 aan de maak je op. 8,000 aan de 8,000 aan de 8,000 maak dus zeker ben je op de 8,000. Hier gaat hij lunch. 8,000 hammer up once twice at 5. 8 en aan, dan ben ik 5 en aan, dan ben ik 9, dan ben ik 9, dan ben ik 9 aan 5. Your arms are much bigger than him. Give him another one. 9,5. 9,5, now we get 9,5, now we get 10, now we get 10, now we get 10, now we get 10, here we go. At 10,000, never about to get a little bit 10,000, here we go. At 10,000, give me another one. I know you want to. 10,5. 10,5, now we get 5, now we get 10,5, now we get 11, now we get 11,000 now. 11,000 around at the bottom, now we get 11, now we get 11 now. It's a top ram, good ram, quality ram. 11, now we get 11, now we get 11,000, now we get 11, now we get 11,000, now we get 11,000, now we get 11 now. 11,000 around at the 11,000, never maakt zeggen, jullie wat sorry, je moet je boek neerzetten en gaan een boot bij je vat. 11,000, now we get 11,000, now we get 11,000, now we get 11,000, now we get 11,000 around there, we get 11,000 at 5. 12 now for Mike. 12 now, 12 now, 12,000 around there, 12,000, I'll tell you what, make it 15, knock him out. 15,000. Top ram. 12,000. Hammer is up. No advance. 12,000 on my left. It was against you. I knocked it down, sorry. It's fine. There's still a couple of rams at the back, so I'll give you another chance. Dankie daarvoor to Mark. You get it, number 77. Maar right, 77. Daar is echt jong aan de kap, dames en heren. 77 vragen tegen 12,000 voor de topram.